Ik mag maar eten in één kleur. En die ene kleur is rood. Wat is er allemaal rood? Ik weet het. Een appel is rood. Beetroot is rood. En zelfs een watermeloen. Ik hoop dat er buiten dat nog veel meer andere dingen zijn. Dit is niet echt het makkelijkste eten om aan te komen namelijk. Ik sta hier nu in the middle of nowhere. En ik zie helemaal niks van een village of wat dan ook. Dit wordt een lastige challenge. Want wij moeten dit doen. En ons einddoel is om een diamond te vinden. Ja, ik had hier beter over na moeten denken. Hallo, Diamond, waar ben je? Oh, trouwens, wacht. Niet te veel honger krijgen. Ik ga wel gewoon lopen. Oh, dit is echt moeilijk. Wacht eens even. Ik heb een idee. Als ik namelijk een boot maak, kan ik rondvaren. En als ik rondvaar, verspil ik geen eten. Omdat het de boot is die vooruit gaat. En niet ik. Nou ja, ik ook, maar ik zit in de boot. Dus kost het me gewoon wat minder energie. Dus denk ik dat dat super slim is om nu te doen. Want ja, rood eten, dat vind je echt niet zomaar. Iets wat we wel trouwens kunnen vinden hier zijn rode besjes. Ik zie wel een rode bloem, maar die kan ik niet eten. Bleh. Allemaal van die bloemdingetjes in je mond. Dat is toch helemaal niet lekker? Hallo, rode besjes. Hallo. Zijn jullie hier ergens toevallig? Nee. Oké. Hoezo zijn die nergens? Klik op die duimpjes omhoog en dan klik ook op de abonneerknop hier beneden. Abonneren is namelijk helemaal gratis. Oh, ik dacht dat ik rode besjes zag, maar het waren rode bloempies. Oh, nog meer rode bloemen. Waarom zijn er zoveel rode bloemen en geen rode bessen? Weet je wat? Ik ga weg hier. Ik ben helemaal klaar mee. Crafting table. Bam. Die komt daar te staan. En dan maken wij een boot. Voilà. Op zoek naar diamonds. Zo, nee. Ja, ik kan er hier niet doorheen. Konijntje. Oh, nee. Trouwens, konijntje kan ik denk niet vermoorden. Volgens mij is dat vlees niet rood. Was ik daar een klein eiland in de verte? Zou daar wat zijn? Ik weet het niet. Oh, dolfijntjes. Hallo. Ik zie er ook bomen waar appels uit kunnen komen trouwens. En dat is wel super handig. Dit is ook namelijk een gebiedje waar bijvoorbeeld een village op kan spawnen. En in een village kunnen dan weer appels liggen en beetroot. Laten we gewoon dat kleine boompje daar zo omhakken en hopen dat we onze eerste appel eruit kunnen krijgen. Een rode appel, geen gouden appel. Hallo boom! Oh, daar gaan we dan. Dit gaat zo lang duren zonder een ex. En voilà, oké. En dan moeten we nu ook de blaadjes weghakken allemaal. Voor een appeltje. Hallo, appel! Zit er een appel in deze boom? Zo ja, dan wil ik je opeten. En stel een beetje. Appel daar, nee, daar ook niet. Oh, wel een sapling. Laten we de boom sowieso terugplanten. Dat is wel zo lief. Maar nee, ik vind nergens hier een appel. Oké, snel weg hier. Is er dan een village hier waar een appel kan liggen? Oh nee, er is alleen maar meer water. Oh, oh, oh! Ik zie wat in de verte. Wow! Dat is een megaboot! Zou er in zo'n boot een diamant kunnen liggen? Ik weet het niet, maar ik heb echt eten nodig straks ook. Maar deze boot is zo mooi. Het lijkt wel alsof die nog helemaal intact is ook. Laten wij er maar een kijkje bij nemen. Kom op, geen bootzombies, geen bootzombies. Je moet ook echt geen damage krijgen. Wow, deze boot is echt nog helemaal heel volgens mij. Dat is zo gaaf. En de kust lijkt redelijk veilig. Ik zie hier een kist. Oké, wat zit er in de kist? Wow! Allemaal lapis lazuli, iron en een emerald? Dat is zo cool. Oké, laten we even lucht halen. Ik heb gewoon eerder iron gevonden dan dat ik eten heb gevonden. Wat ik dan kan eten. Hieronder kan als het goed is ook nog een kistje liggen. Daar moeten we dan ook kijken. Ja hoor. Oké, wat ligt daar? Leather armor. Die nemen we mee. Die aardappelen niet. Die wortels mag ik ook niet eten. Wheat mag ik ook niet eten. Maar die kan ik wel aan dieren geven. En een suspicious stew mag ik ook niet eten. Ah! Ik heb alleen geen schatkist gevonden in deze boot. Wat ik wel apart vind. Normaal zit er toch altijd een schatkist in een boot? Of is dat niet standaard dat dat erin zit? Ik weet het niet. Ik mag sowieso niet klagen met de loot die ik net heb gevonden. Want het is echt superveel. Maar wacht eens even. Oh, er is nog een kist! Ik wist het! Dit is zo cool. Ik heb nog nooit een boot gezien met drie kisten. En er zit inderdaad een buried treasure map. We kunnen dus letterlijk... Oh nee, ik ben eten kwijt. Maar we kunnen letterlijk een schat vinden zometeen. Oké, dankjewel meneer de boot. Voor al je spullen. Het is nu tijd om op zoek te gaan naar eten. Voordat de zon ondergaat. Oké, dus het is middag. Dus dat is fijn. Ik moet een appel hebben. Ik ga gewoon superveel bomen omhakken. Ik heb nu tools waarmee ik een ex kan maken. Wat fijn is. Dus laten we dit maar gewoon proberen. En ik heb dus ook armor hier zo. Kan ik dat verven? Ja, dat kan! Ik heb een leren shirt hier. Of een blauw shirt hier zo. En blauwe schoenen. Dat is zo cool. Voilà. Dan doen we die aan en die aan. En kijk hoe ik er dan uitzie. Dit is zo mooi. Laten we de outfit dan ook een beetje afmaken. Door er ook een mooie broek bij te doen. Van iron. Voilà. Oh, dit ziet er zo mooi uit. Oké, waar waren we? Eten zoeken. Oké, kom op. Ik wil een appel. Ik ga gewoon alle stammen omhakken. Zodat alle bomen en alle appels er gewoon uit kunnen vallen. Er moet toch wel een appel.
appeltje uit kunnen komen. Echt waar, als je naar een appel op zoek bent, dan krijg je hem echt nooit. Duurt al zo lang. Kunnen er ook appels komen uit birchbomen? Ik weet het niet precies. Laten we het gewoon proberen. Je weet maar nooit. Het hout kunnen we zo meteen straks ook gebruiken om verder te gaan op onze zoektocht naar diamonds. We moeten sowieso een kijkje nemen in die schatkist ook. Ik ben zo benieuwd of daar een diamond in gaat zitten. Als dat zo is, hoeven we namelijk niet eens de mine in te gaan. Oké, laten we even een kleine check-up doen. Is er al een appel gevallen? Nee, dat is geen appel. Oh, ik heb honger. Mijn buikje knort helemaal. Geef me nou gewoon een appel. Hier is ook geen appel gevallen. Alleen een stokje. Dus het is tijd om meer bomen te hakken. Oh, dit kan nog een eeuwigheid duren. En de zon gaat onder. Nee. Oh, dan wordt het straks nacht. En ik hou helemaal niet van nacht. Dan komen er namelijk allemaal zombies. Ja, ik heb een appel. Eindelijk. Iets wat ik mag eten. Oh, dat is zo. Oh, ik heb nog steeds honger. Maar ik heb vandaag tenminste iets kunnen eten. Nu moet ik op zoek naar een veilige plek waar ik kan overnachten. Ik heb er namelijk niet zoveel zin in om aangevallen te worden door allemaal zombies. Dat kost me namelijk nog veel meer eten. En dat kunnen we nu echt niet gebruiken. Laten we onszelf sowieso goed voorbereiden. Door vast een zwaard te maken. Hoppakee, die hebben we namelijk echt nodig zo. En een plekje waar we kunnen overnachten. Ik heb lichtjes nodig, dus ik ga wat toortjes maken. Dat is altijd super fijn. We hebben hier nu ook de ruimte, dus dat is ook perfect. Dus laten we hier gewoon een kleine thuisbasis maken. Ik pak er wat hout bij en dit moet eerst weg. En dan zetten we dit gewoon hier eventjes neer. Een klein huisje. 3 bij 3 bij 3 bij 3. Hoppakee, dat ziet er goed uit zo. En dan doen we hier tussen eventjes wat andere blokjes. Hier wil ik een raampje hebben. Hier wil ik een deurtje hebben straks. Zodat ik daar lekker veilig kan zitten natuurlijk. Ik denk alleen niet dat we al glas kunnen maken. Ik heb namelijk nog geen oven. Hoppakee, maar dat... Oh nee, er staat daar een zombie. Oké, dit moeten we snel doen. Oké, wat heb ik allemaal nodig? Wat heb ik allemaal nodig? Ik moet dit veranderen in hout. Oké, dat is gedaan. Ik heb een schep nodig. Die schep gaan we heel snel maken. Oké, oh nee. Waar zijn de zombies? Ik vind het helemaal niet leuk. Het begint ook nog te regenen. Oké, en we hebben heel wat slabs nodig. Die komen namelijk op het dak te staan. Oh, en deuren. Bijna vergeten. Whoopsie. En wat gaan we gebruiken als ramen? Ik denk hekjes. Hier kunnen zombies mij doorheen namelijk niet aanvallen. Maar ik kan er wel doorheen kijken. Een super goede oplossing dus. Dit scheppen we allemaal eventjes weg. Er moet namelijk wel een mooie vloer komen in mijn kleine huisje. Oh, waarom ben ik ook een huis aan het bouwen? Ik moet diamanten zoeken, Alex. Oh, alles om de winter. Of alles om de dag te overleven, tenminste dan maar. Hier moet een randje opkomen. Voilà. En... tijd voor de deur. Zo, hier kunnen we vanavond wel even overnachten. Ik heb alleen geen plek waar ik eventjes kan liggen. Dus wat nou al maak ik van stro een bed? Ik bedoel, paarden slapen daar toch ook altijd op? Dan moet het toch een soort van lekker liggen? Oh nee, dit prikt helemaal. Slaap lekker. Zo, dit lag zo niet lekker. Maar het is tenminste weer een nieuwe dag. Zijn er nog appeltjes gevallen uit de boom? Nee. Dood. Oh, dit is ook niet rood als oranje. Oh, Alex, geen rotte vlees eten. Geen rotten flesh. Het is zo vies. Ik hang nog even een paar lampjes op in mijn huisje. Dan is het tijd om verder op een zoektocht te gaan. Op zoek naar diamonds. Maar waar moet ik dan zoeken? Ik denk de schatkaart. Laten we die er maar bij pakken. Oké, hoe werkt dit? Ik sta namelijk echt als een mini puntje op deze schatkaart. Wacht, zijn er geen rode vissen? Je hebt de rode zalmvissen. Kan ik die dan wel eten? Wacht eens even, waar zijn die? Dat zou zo goed zijn, dan heb ik namelijk eten. Oké, ik moet deze kant denk ik op om dit land heen. Kan dat? Ja, dat kan. Oh, en wat? Wat is dit? Wat staat er hier nou weer? Een soort gekke stenen constructie. Hallo, is hier een kist? Nee, daar niet. Is hier wel een kist? Ook niet. Hier hoort toch een kist te kunnen zijn? Wel een diamond. Oh, ik kan hem helemaal niet vinden. Oh nee, onderwaterzombies. Oké, daar moeten we goed voor uitkijken. Ik wil niet gepakt worden door een onderwaterzombie. Oké, daar zit het niet. Daar ook niet. Oké. Aan de kant! Domme zombie dat je bent. Hoppa! Oké, zit hier onder een kist verstopt. Er zit hier wel allemaal hout. Zit er dan hier een kist onder verstopt? Oh, ik weet niet waar... Ja! Oh, een emerald! En nog een schatkaart! Oké, die neem ik met me mee. Au! Oké, ik heb nu 2 schatkaarten. Zijn het dezelfde? Deze geeft dit aan. En deze dat. Het zijn letterlijk dezelfde! Oké, waar moet ik heen? Ik denk daarheen. Ja, dat was die hele missie zeker niet waard om daar onder water te komen. Maar de map is wel aan het inkleuren. Wat betekent dat ik op de goede richting ben? Het lijkt alleen super ver te zijn. Maar is dit dan niet gewoon één groot eiland hier zo? Ik denk het wel. Dus dan moeten we met onze boot eromheen varen. En in de tussentijd moet ik goed kijken of ik zalmvisjes tegenkom. Wel schildpadden. Rode zalm. Waar is een rood zalmpie? Oké, het lijkt wel alsof we heel erg aan het omvaren zijn nu. Misschien dat we een stukje over het land moeten. Ik denk het wel. Ja, we gaan zo de goede richting.
Oké, let's go. Ik zie nog steeds geen rood zampie. Jammer. Maar we komen echt heel snel dichtbij nu. Ja, oké. Dit hadden we echt niet met een boot kunnen doen, zie ik nu al. Want het is midden op het land. Het is daar, bij dat zand gebeuren daar zo. Hallo, rode zampjes. Zijn jullie hier? Oh, ook al niet. Ja, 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 ik zie er... Oh, nee, dat is geen rode zalm. Ah! Oh, niet vallen. Oké, ik zou dus hier zo moeten zijn. Ik heb een schep bij me. Laten we gewoon hier naar beneden scheppen. Oké, kom op, kom op, kom op, kom op. Ik wil de schatkist vinden. Hallo, waar is de schat? Oké, zou die hier dan moeten zijn? Hij zou hier toch ergens moeten liggen? Maar waar? Hij is ook niet daar. Ook niet daar. Oh, hallo, schatkist. Heb jij leuke dingetjes voor mij? Ik wil gewoon een diamond, oké? Hij moet toch precies hier zo liggen, hierboven dan. Wacht, als ik er hier sta, sta ik er precies op als het goed is. Zit hij dan hier? Nee. Daarnaast? Nee. Hier dan? Ook niet. Oh, hoe moet ik nou dit hele strand open scheppen? Oh ja! Ja! Ja, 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 ja! Ik zie hem! Ik zie hem! Kom op, diamond! Geef me een diamond! Ja! Er zit er eentje! Let's go! 7 emeralds ook! We hebben zoveel goede spullen gekregen! En een Heart of the Sea! En er zitten ook allemaal zalmpjes in! Mag ik deze eten? Ik bedoel, ze zijn rood. Oranje-achtig. Ik weet het niet. Wat vind jij? Laat het weten in de reacties. Dit was het einde van deze video. Klik op een van de 2 video's die hier naast me kunnen zien staan. Die moet je gezien hebben. Doei!